Is het nog ver, liefste? Oh ja, heel veel. Ik word hier zo moe van. Follow leader, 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 Follow the leader. Follow the leader, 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 follow the leader. Follow me. Me. Ja, hallo? Oh, ma! Niets tegen ma zeggen. Wat te doen? Ja, gewoon een beetje chillen. Tafel dekken. Tafel afscholen. Vuilnis aan de weg zetten. Ja, is goed. Doei, mam. Jongens, dat was ma. Jij moet de tafel afscholen. Alweer? Jij de vuilnis aan de weg zetten. En jij de tafel dekken. Ja? Fijn. En wat moet jij dan doen? Ik moet om half 6 eten. Ja. Mama's lievertje hoeven geen klusjes te doen. Laten we naar me gaan. Die kant op is op naar de waaideel, dus dan moeten we deze kant op naar. Maar we zouden toch op avontuur gaan? Oma achterna. Die rijdt zichzelf wel. Kom dan maar. Jongens, ik heb vorige week de cavia verschoten. Doe jij het nu maar een keer. Wat heb ik gedaan? Nee, helemaal niet. Je wist toch nog dinsdag. Ik kwam vanuit het eten en ik ging meteen de cavia verschonen. Dat weet je nog. Nee, Je zit er lief ik in. kom uit. Helemaal één. Jongens, geen smaak, want ik heb het gedaan. Weet je Helemaal wat? niet. We verdrinken Hey. het beest gewoon. Ja, dat is beter.